Dus NLP is begonnen in de jaren 70, eigenlijk 1970. Toen er een hippie, Richard Bandler, op de universiteit aankwam. En die had, kwam uit een arm gezin, uit een ouder gezin uit San Francisco. Die had zijn hele leven al heel veel geritseld. Hij speelde in een band en dat soort dingen. En toen hij naar de universiteit ging, toen had hij ook als bijbaantje dat hij teksten van, of als opnames van sessies van Fritz Perls moest uittikken. Voor een uitgever. Maar die uitgever die zat ook op de universiteit. En die ging een jaar op zoek naar zichzelf in India. Richard was nog bang dat hij in de spiegel zou kijken en dacht, dan heeft hij het gevonden, gaat hij naar India. Want dan mocht hij een jaar lang in het huis van die psychiater wonen, omdat dat het bewoond was en dat het nog niet ingebroken zou worden. Dus dat was gewoon een hartstikke goede regeling voor hem. Hij was toen 20, dus toen mocht hij al een heel huis. En het stond helemaal vol met allemaal psychologieboeken. En die ging hij allemaal lezen en elke keer dacht hij van, oké, interessant. En dan dacht hij, oké, nou, klinkt allemaal mooi, die hele theorie, maar... En op het moment dat hij dan het idee had van, oké, maar wat moet ik dan echt doen? Dan hield het boek op. En behalve één boek, dat heet Plants and the Structure of Behavior. En dat is eigenlijk het eerste boek wat cybernetica toepast op mensen. Het gaat er namelijk, tot die tijd hebben we het behaviorisme, die gaat ervan uit dat we vooral kijken naar extern gedrag. En het boek Plants and the Structure of Behavior zegt, ja, maar als je niet alleen naar extern gedrag gaat kijken, maar ook het idee hebt dat mensen een soort plan hebben, een soort doel, en dat ze een doel proberen te verwezenlijken, dan kun je ze veel beter snappen wat ze doen, dan als je alleen maar kijkt naar het gedrag. Hartstikke handig idee. En dat is ook de kern van de cybernetica. De cybernetica zelf, althans iets is cybernetisch, wanneer het een loop heeft, een soort feedback loop, die de volgende stappen doorloopt. Namelijk 1, selecteer een doel. 2, selecteer actie om het doel te bereiken. 3, doe de actie. 4, dit is een beetje heel breed opgeschreven. We hebben afgelopen week een hoop discussie over gehad, maar interpreteer resultaat. Dat wil zeggen dat je doet iets en dan kijk je wat het opgeleverd heeft. En sommige mensen willen dat je per se heel erg meet en dat er hele harde cijfers uitkomen. Maar wij mensen zijn feitelijk gezien zo in elkaar dat we, als we alleen al een soort interpretatie hebben van nou ja, volgens mij is het wel gelukt, dat dat goed genoeg is. En dan vergelijk je het resultaat, althans de interpretatie daarvan, met het doel. Nou, mocht je dan naar eigen interpretatie het doel verwezenlijkt hebben, dan ga je terug naar stap 1, namelijk selecteer een doel. En als dat niet het geval is, dan ga je terug naar stap 2 en zeg je, oké, selecteer een actie. Kennelijk moet ik iets anders doen om het doel te bereiken.